En we hebben een fleurige gast aan tafel zitten. Ja, want we zijn kijk al... nee, dat zijn we net. In het begin van de uitzending zijn we al. Het oor hier is verkiezingen van de Riet. Dat zitten we steeds. Maar we maken dit hier nog een keer. Maar goed, daar komen we later wel over om. De Riet die is onze laatste Ierta in deze periode. Ik denk dat het stadion naar de vakantie, het hele stadion, geeft alle jaar. En Willem Sietsma... Jan Willem Sietsma, mag ik zitten. Jan Willem, ja. Jan Willem. Die is... Vernomen naar beide pakers. Ja, oké. Jan en Willem. Nou, houden we dat in ieder geval scherp. Die is, zei het CDA, die maakt het hier met trots, zeggen ze, bekend maken dat Jan Willem Sietsma is verkozen tot lijsttrekker voor de gemeenteraadsverkiezingen van maart 26. Alle aanwezigen stemden unaniem in met de voordracht van het bestuur. Nou, is dit ooit verwachten trouwens? Welkom trouwens. Nou, ik moet zeggen, het is natuurlijk een ledenvergadering. Dus als je dan uit de vergadering maakt, want dan wordt er hoe je sprutsen. Dat is toch altijd wel een beetje spannend. Maar dat er dan unaniem besloten wordt, dan viel dat goed. En dat jouwt ik draagvlak. Dus dan, dan viel ik vereerd dus dat ze het bestuur in dit geval je mij trots of op Grutsk in Geefriesk onkondigen kennen. Maar wie de meer kandidaten dan? Nee. Nee, dat is de enige voordracht. Ja. Maar uit de fractie bij, want je zit in de fractie. Ja. Winnen er meer die de vinger op tussen van dat wil ik wel waar? Dat weet ik niet. Dat zoek kennen dat in een gesprek met het bestuur plakvoen had. Oh, dat wordt individueel. Maar, ja, want het bestuur, we hadden nou een najaarsvergadering gehad. En daarvoor, dat weer ergens in februari, maart, denk ik, had het bestuur gesprek met de huidige fractieleden. Om even vooruit te zien van hoe gaat het, wat zijn de ambities, was het eventueel tro, want het is natuurlijk van bestuur altijd spannend. En ik een belangrijke opdracht om maar een goede lijst te komen. En dan wil ik graag eens dat huidige fractieleden natuurlijk teruggaan. Want die wil een beetje de mix tussen mensen mij ondervinding en ik wellicht mijn nijmezen, verjonging of wel mijn oren gloert. Dus vandaar ik dat in het vaar altijd de partijen plak vinden met de fractieleden. Nou, zo heb ik zelf onjongens wat ambities binnen. En op basis daarvan had het bestuur mij voordroegen. Ja. De vorige keer, voor jou win je hem te jaren. Een duo lijsttrekker zelf. Ik heb me die bakfiets nog herinnerd dat je me... Ja, tandem. Oh, tandem. Ja, tandem weer, ja. Dat is vier fietsen. Ja, mijn Mariska. Ja. Mijn Mariska, absoluut. Ja. Dus daar schreef ik mijn heel soort genoegen waarom. Ja, maar waarom nou net weer? Nou, maar dat sluiten we helemaal niet uit. Het zou best kennen dat de tandem weer van stal komt. Hij zit bij mij thuis in de square. Ja. En hij is nog steeds hartstikke green. Dus, maar misschien wordt het wel een trio-fiets. Waar weet. Dus wat nou, even voor de helderheid, wat nou het bestuur en we hebben ALV de listloger is voordroegen. Maar de list is verder nog net bekend. Dus de komende maanden ga ik de huidige rietsleden nadenken als ze willen of net verder willen. We hadden ik wat naar je onwas, dus daar ben ik hartstikke blij mee. En er had vorig jaar een cursus geweest, politiek actief. Nou, daar ben ik een aantal die nou bij onze fractie onderskomen. Bij haar vorige maand ook is er hoes en hoes een flyer van u verspreid. Daar is ik reactie op geweest, dus daar komt ik naar je onwas van. Dus dat zal de komende maanden zich uitwijzen hoe die list zich vormt. En dan is de bedoeling dat in oktober, november, dan hebben we de najaarsvergadering. En dan wordt ik het programma vastgesteld en dan wordt de lijst vastgesteld. Nou ja, en dan gaan we op naar de campagne. Ja. En nou met in jouw inleiding al even wordt die campagne natuurlijk misschien al wat jij erop staat. Omdat we jij er eigenlijk al, en net voor die checks die natuurlijk, maar ik al campagne voeren, maaien of kennen. Ja, dat kan wel gunstig effect hebben op het CDA. Want het CDA had natuurlijk met de laatste verkiezingen een enorme klap gekregen. Dus die kan alleen maar winnen. Dus je zit daar niet in de winning moet. Want dat landelijk de CDA wint, dat is natuurlijk zo duidelijk als wat. Want beroerder, als het nou is, kent dat net. Dat gaat je maar eens niks wat de win in de regen, of niet? Nou ja, dat we winnen, daar ben ik het mij wel eens. Want de 5 zitten die we nu hebben in de Kamer natuurlijk, dat weer het dieptepunt naar in ieder geval in het bestuur van het CDA van 1980. In die zin denk ik dat dat u kan helpen. Aan de andere kant is dat het is best wel vlak voor de verkiezingen. Dus
Maar wij zullen uit. Dus in die zin begint de campagne nou eigenlijk al. En dat ik vorige week of 12 weken denk ik net van Sjen kent. Nee. Want het liedbestaan is best wel pittig. Dus het zegt van ik wil toch wel een tweede ronde doen. Ja, want er komt best, dat kost een soort tijd, energie. Ja. De gemeenten ben weer uit elkaar, dus misschien er wel wat meer werk. Dat klopt. Ja. Dus dat is wat maakt het er zoiets van, ik wil toch, ik wil weer terug. Hè? En ik hoorde nog eens een keer 4 uur hier van mijn tijdje aan. Ja. Nou ja, dat is ook een wichtige vraag. Die ga ik thuis samen richten. Maar mijn vrouw, wie het weinig besprutsen, van geven we terug of geven we net terug. Dat had ik mij de combinatie tussen werk en politiek uit te staan. Ik had eigenlijk altijd zelfstandig geweest. Ik werk nu van een internationaal IT-bedrijf. Ik zit daar in het directieteam. Daar ben ik 4 jaar in start. Dat is ook een periode dat je de afweging maakt van wil ik daar maar verder, wil ik dat net. Los van het feit dat ik het hartstikke naar mijn zin heb. Maar in die zin ben ik qua werk, ik wil daar aan een nieuwe uitdaging. Dus ik ben dwaande om weer vanuit de coöperatieve ondernemerschap wat dingen te ontwikkelen. Ja. Dat kan ik heel goed in lijn combineren met het rietswerk. En dan even waarom naar de vraag van wil je dan terug? Wij hadden dus de lijn. Ik ben in 2018 begonnen als rietslid. Mijn telefoontje van Gelbert Hoekstra, dat wie toen de toenmalige listloker. Die vraag had ik mee beschikbaar stellen voor het CDA. Nou, zo ben ik in de Rie gekomen, ben ik politiek actief worden. Wel altijd politiek geïnteresseerd. Ik ben al op heel jonge leeftijd lid worden van het CDA. Eerlijk zijn, ik een tijdje voortwest naar 2010. Dus in die zin, de roerige tijd die we toen hier, die hebben we nou vanzelf ik. Maar het volksvertegenwoordiger in de gemeenschap, in onze eigen gemeente, in de dorpen, dat wil ik heel graag terugzetten. En wij hebben met het CDA een bepaalde koers. En dan kom ik even op het verkiezingsprogramma van de vorige keer, die we in lijn eigenlijk trolhoeken willen. En wat ik in uw persbericht stier van, die koers wil waar ik trolhoeken. Ja, wat is dan die koers? Het verkiezingsprogramma en in de basis als listloker ga ik er naartoe, want we hebben ook een commissie daarvoor. Ja. Maar die commissie die staat onder leiding van Frans Hanen. Nou, daar heb ik mij in een fractie zitten. Bij al onjong en ik de commissie had onjong, dus dat we op hoofdlijn die lijn van de vorige keer trolhoeken willen. Nou, en daar wil ik heel graag een bijdrage aan leveren, want dat is een koers die heel goed past. Ja, dat klinkt heel abstract. En het CDA heel goed past. Ja, dit is heel abstract, de koers. Maar wat is dan de koers? Waarin onderscheidt het CDA zich dan van willekeurige andere partijen in de Rie? Nou, ik wil net zeggen dat het CDA zich direct onderscheidt. CDA is een middenpartij, dus er zit een heel soort in van de Sociaaldemocraten en er zit ook wel dingen in van de Liberalen, om het samen te nemen. Maar wat een aantal thema's die wel echt onderscheiden winnen, dat is eigenlijk uw huidige coalitieakkoord, die Textiel bloeit. Dat is wel echt een uitvloeisel geweest van uw verkiezingsprogramma. Dus de bloeizones. Waar ik mezelf het maken vanuit het dorp Eerste Maar. Nog steeds. En die lijn, want daar zit een hele brede visie achter. Maar dat gaat net alleen over wat soms mensen denken over dus de biofiscaal. Maar dat gaat echt over hoe je maar ook zo'n oud willen worden. Er zit een enorme integrale visie achter. En die integraliteit, dat is eigenlijk de belangrijkste koers. Is dat nou wat nog wat even in Jip en Janneke, maar integraliteit, wat stem maar bedoelst? Nou ja, het waren we van de week bijvoorbeeld in de gemeente hier het over het rioleringsplan. Nou, dan wordt er heel sectie naar riolering. Maar als je waar we nou maar zitten, is dat de opgaves die we hebben, die moet je echt vanuit een integrale aanpak zien. Maar alles had maar elkaar te krijgen. De woningbouw bijvoorbeeld, dat gaat net al alleen over het tekort van woning, maar dat gaat ook over zorg. Dat gaat over zaken die op orde domeinen spelen. En die integraliteit, dat missen we wel eens in de stikken. Dat is aan de ene kant ook logisch, want er zit een soort van transitie in waar we in de gemeente zitten, maar alle opgaves die er binnen. En daar wil we als gemeente, of als CDA in onze gemeente het van maken. En dat had ik te krijgen met het feit dus dat we de keus maken in onze Rie, dat we
net fuseren ben, maar dat we als zelfstandige gemeente terugwollen. Dat betekent ik dus dat het belangrijk is dat we als Lietse zelfstandige plattelandsgemeente de juiste keuzes maken en denk vanuit in die zin integraliteit beschouwen. Om de juiste keuzes te maken. Om met name verspilling te voorkomen. Maar daar zullen de kiezers net zo bord op ons slaan, denk ik. Wat het zo vertelt. Nee, dat klopt. Dus in die zin... Dus er wel iets bij... we hebben nog even. Ja, maar er maakt dan wel iets bij, hè? Dus we werden meestal zitten van... Oké, daarom wil ik wel het CDA stemmen. Dat is net meer vanzelfsprekend dat mensen vroeger zijn... Ik in het kerken, om maar even heel simpel te zeggen... Dus ik stem op het CDA. Er is iets... En de integraliteit, dat is natuurlijk een mooi verhaal. Ik snap het wel. Meestal zullen ik net mijn onierswijze, denk ik. Maar het is net een stemmentrekker. Nee, dat klopt. Maar als ik hem dan even plat sla op de tijd die we nu hadden... dan is de koers die we terugzetten willen... en dan beschouw ik hem ook even als op de landelijke koers... is dat wij als CDA fatsoenlijk besturen willen. Ik zie het op de waardje. Fatsoen. Dat is de term, hè? Van het CDA. Nou ja, dat is wel de huidige term. Ik moest er in het begin zelf ook wel wat aan wennen. Maar ik ben zelf een enorm fan van Henry Bontebal... en ik denk dat wij, net alleen in het land, maar ook in onze gemeente, dat we daar gewoon met z'n allen op zitten te wachten. En omdat ik wist is dat het in onze gemeente vol beter gaat dan in het verliezen. Dus de periode van deze reedsperiode, nou, ik wil net zeggen dat het zo erg weer als wat we nou in Den Haag zeuren, maar dat wie ik net echt om mij plezier op waarom te zien. Dus in die zin hebben we best wel een fatsoenlijke carrière op dit stuit en daar ben ik wiers mee. Maar die lijn wil ik zeker trollen. En wij denken dus dat het CDA nog steeds een heel belangrijke toonhak in onze gemeente. Ja. Ik heb de eindmuziek, dat houdt in dat wij staan op een beetje naar een oorlog in matten. Even naar die zelf. Is een lichtlokker automatisch fractievoorzitter straks? Nee, dat is net een automatisme. Zeker net. En is deze en daar gaat de fractie hoor. Oké, en is deze... Ja, dat snap ik. Maar dus zei ik ga ambitie. Wethouderschap? Dat sluit ik net uit. Okay. Maar dat is nou net aan de orde. En dat had ik maar mee werk te staan. Ja, maar dus zei hij, zie ik al naar wat hoor. Dus zo ik ken dat ik sluit het net uit. Maar daarin is het wel zo dat onze huidige wethouder, die doet hartstikke goed werk. Daar ben ik heel weers mee. Dus het kan best wezen dat die nog een termijn teruggaat. Maar ik sluit natuurlijk dus dat ik ben in ieder geval daarvoor kandidaat of beschikbaar. Ja. Mooi. Ja, Willem Sietsma, hartelijk dank voor even een inkijkje in het CDA T-Serster-deal. Ik wens je niet zo wat willen. Wat ik de vorige keer kan me nog herinneren, ik zei, die had een heel soort lol aan beleefd aan die campagne toen. Ik hoop dat het best is. Nou ja, en winst, landelijk zit erin. Gemeentelijk maak ik het nog even zien. Bij eten graag een bitterbal met bontebal. Alsjeblieft. Een bitterbal met bontebal, dat geven we voor. Daar kan je net op in. Goed, hartelijk dank.